Wij steunen met VBIAC Make-A-Wish en alle inkomsten gaan naar deze organisatie die kinderen hun dromen wil laten waarmaken. En Ronnie is hier ook als kind geweest en al 10 jaar komt hij terug. En vandaag is hij om te genieten van de Rolls-Royce, maar ook de vele andere droomwagens die hier op het autosalon staan.